In totaal hebben wij 12.700 stemkaarten uitgedeeld, waarvan er ongeveer ruim 500 terug zijn gekomen. In vergelijking met de vorige verkiezingen is dit een verbetering, want toen waren er 800 onbezorgde stempassen. Dus dat lijkt op een vooruitgang qua het bestellen van de stempassen. Ik wil hierbij aangeven dat mensen die geen stempas thuis hebben ontvangen, die kunnen tot 17 december 7 uur 's avonds zich wenden tot afdeling burgerzaken, waar zij een duplicaat kunnen aanvragen van hun stempas. Op 18 december zelf, de dag van het referendum, is het aanvragen of aanmaken van een duplicaat niet mogelijk. Op 18 december kan wel onbestelde stempassen opgehaald worden te Pasangran. Verder kan ik meegeven dat een wijziging is opgetreden, in tegenstelling tot wat op het stempas staat, dat iedereen zich in een willekeurige stembureau kan gaan stemmen, is dit niet het geval. En nu moet iedereen zich wenden tot het stembureau dat op het stempas staat aangegeven. En nu kunt u in het voorbeeld zien waar dit aangegeven wordt. Het is het ene cijfer tussen 1 en 10 achter het volgnummer. Verder wil ik meegeven dat het misbruiken van stempassen of volmachten voor deze referendum ook, zal conform de kieswet, ook strafbaar zijn met ten hoogste een maximale gevangenisstraf van 6 jaar. Dus laat dit een waarschuwing zijn om niet hier aan te beginnen. In gevallen van stemmen via volmacht kan ik meegeven dat waar iemand stemt, degene die dan de gemachtigde is, daar geldt de stembureau voor ook de volmacht. Dus ik ga stemmen voor iemand anders die mij een volmacht heeft gegeven, maar van een andere stembureau. Diezelfde stem wordt bij mijn stembureau bijgeteld, maar wel intern gecommuniceerd tussen de stembureaus. Dat is de regel die ook in de wet staat, die wij moeten naleven. Verder rest mij niks anders dan te vragen om iedereen goed gebruik te maken van hun stemrecht. Denk goed over na, ga stemmen en maak goed gebruik van uw stemrecht.